die hebben hartstikke geen keer zijn volle gang. En wij duiken het publiek in om ook van de sfeer te proeven. Vertel, wat wil je kwijt? Nou ja, eigenlijk is het veel, behalve dat het echt een heel tof feestje is. Ben je er al vanaf het begin? Nee, niet vanaf het begin. Maar wat leuk is, is dat natuurlijk in het Ginneke zijn natuurlijk een heleboel feestjes. Maar het is nu zo mooi. Het is zo'n leuk feestje, zoveel leuke mensen. Hè? Ik ben erbij. Ja, hij is erbij. En al deze mensen. En al deze mensen zijn als gast. Nee, maar het is tof. De sfeer is goed. Het is echt superleuk. Gezellig Breda's feestje. Typisch Ginneke, veel bekende en topartiesten. Helemaal top. Ja, ben je speciaal voor iemand gekomen van de artiesten? Nou, wel Guusje Meeuwis en René Vroos. En wil je ook een speciale boodschap kwijt aan de Breda'se kijker? Ja, dat Ginneke grote gek is. Ik bedoel, dit is onze buurt, onze wijk. Zo'n mooi feestje in Breda, in het Ginneke. Ja, fantastisch. Ja, dus ik hoor wel dat je zelf ook in het Ginneke woont. Ja, achter de kerk, Ginnekeweg. Ja. Dus je hoeft niet te kijken naar het alcoholpromillage vanavond. Ik ga kruipen naar huis. Laten we het daarop houden. Wil jij iemand de groetjes doen? Ja, ja. Moet ik kijken? Ja. Ik wil graag groetjes doen aan mijn vriendje Bram. Mijn vriendje Bram woont in Amsterdam. Ik ken hem nu 2,5 jaar. Hij komt uit Breda. En nu ben ik uit Breda. Ben ik in Breda. En ik wil even laten weten dat ik heel veel van hem hou. Nou, meneer de wethouder, u komen we ook overal tegen. Het is een mooi feestje hier in het Ginneke, of niet? Het is een supermooi feest. Echt zo'n compliment aan de mensen die dit hebben mogelijk gemaakt. Want ja, hier hebben gewoon een kleine 10.000 mensen hebben gewoon ontzettend veel lol. Het is helemaal super. Heeft u wel zelf een favoriete artiest? Dat wordt een lastige. Mijn favoriete artiest zit er niet bij, maar de line-up is helemaal top. Dank u wel. Het is een prachtig feestje. Ik vind dat het heel goed georganiseerd is. Ik vind het heel sfeervol. Het is echt een mooi feest om mooi te ginneken. Helemaal passend. Heeft u zelf een persoonlijke favoriete artiest hier? Ik vond Rowan Hesse wel heel erg leuk, moet ik zeggen. Ja, dat vind ik dat zij wel echt een feestje kunnen maken. Is het een beetje gezellig hier? Ja, fantastisch gezellig. Ja, waanzinnig. Johan heeft het heel goed gedaan. Jullie kennen hem persoonlijk? Wij kennen hem persoonlijk, ja. Nou, in het Ginneke, wij kennen elkaar allemaal een beetje. Hey, Johan. Wonen jullie ook hier in de buurt? Hier om de hoek. Ja, dat dacht ik al. Dat dacht je al, hè? Ik kan kruipen, zeg maar. Achtertuin is daar. Ja? En dus de alcoholconsumptie heeft geen limiet vandaag? Nee. Alleen maar Ranja vandaag. Alleen maar Ranja.